Zijn excellentie de gouverneur van Aruba, de heer Fredis Repugnol, president van de Hoge Raad, de heer Korstens, president en leden van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie, voormalig president van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie, mevrouw Lisbeth Hoefdra, Bombini, vicepresident van het gerecht in eerste aanleg, procureur-generaal en leden van het Openbaar Ministerie, voorzitter van de Staten en overgeleden, collega-ministers, stuurgroep, monumentenbureau, architecten en het ontwerpteam, aannemers, bedrijven en alle werknemers die met zoveel toewijding hebben gewerkt aan de realisatie van dit prachtig gebouw. Nog hartelijk dank, Fabien. En alle andere autoriteiten en uitgenodigden, hartelijk dank voor uw aanwezigheid hier vandaag. Voor een geheel vernieuwde gerechtsgebouw. Aruba heeft de aspiratie om op allerlei gebieden een 5-sterren ontwikkeling te realiseren. Het welzijn van onze gemeenschap. Het klinkt misschien wat raar om juist hierop de loftrompet te blazen op een dag waarop een prachtig nieuw gebouw wordt geopend. En ik bedoel hiermee de minister-president en de andere leden van de regering zeker niet de indruk te geven dat het veel goedkoper had gekund. Raampje op de parkeerplaats, kleed erover en klaar ben je ermee. Nee, dat is niet mijn bedoeling. Wat mij zo aanspreekt is hoe op deze Australische foto volstrekt duidelijk is dat de rechters achter de tafel met een bijzondere functie zijn bekleed. Terwijl zij zich tegelijkertijd midden tussen de bevolking bevinden. Aanspreekbaar en toegankelijk. Dit jaar bestaat het Gemeenschappelijk Hof van Justitie en zijn rechtsvoorgangers 145 jaar. Een mooier verjaardagsgeschenk dan dit prachtig gerenoveerde gerechtsgebouw is niet denkbaar. Het is een state-of-the-art gerechtsgebouw, waarin de monumentale gedeeltes prachtig zijn gerestaureerd en waaraan een ruim, modern kantoorgedeelte is toegevoegd. Aan de bouw is een pittige discussie vooraf gegaan, waarbij het Hof, en met name mijn voorganger president Louis de Lannoy, zich op het standpunt hebben gesteld dat een gerechtsgebouw in het centrum van Oranjestad thuis hoort. Daaraan lag de visie ten grondslag dat rechtspraak centraal, zichtbaar en toegankelijk in de samenleving moet zijn, zodat rechtszoekenden ook gemakkelijk de weg naar de rechtszaal kunnen vinden. Bij het naar voren brengen van die visie was een goed verkoopargument dat handhaving van deze locatie en renovatie van het bestaande gebouw een enorme impuls zou geven aan de binnenstad die hard aan een opknapbeurt toe was.